Moet je die video maken? Nou, het komt. Wacht. Het komt daar niet op, man. Wat is hij? Tu aí caída no like, tá aí like mah. Sai seu mah. Bakla yalam. Wat het rechter op YouTube ya. Die moet rechter te rapporteren. Saya Alex kiyo. Saya mun kiyo jai si. Alti alles lijkt vroeg mij alle bakkelen. Jalla was je niet Kolongan Friday. Dit zijn zo goed. Wat een loos die